creatieve geest woont, dat lijkt me vrij duidelijk. Immers de heer met hol werkt. Slang. Bijna 10 jaar geleden. Hitte de garagedeur. Nou ja. Of hen dat geweest is, weet ik niet. Of zee. Oh, kijk. Hallo. Weer ook gefilmd. De 3 musketiers. De Lone Ranger. Goedemorgen. Goedemorgen, meneer Heijmans. Ja, ja, meneer is binnen. Oké. Ik heb niet zoveel boete. Oké. Ja, we zijn hier al eens eerder geweest, hè? Ja, ja, dat weet ik. We zijn hier een paar keer geweest, toen word je niet thuis. Maar we zijn ook een keer heen geweest, toen wordt gebad. Had je toen geen Ja. corona? Ja, toen was het nog niet, maar ik denk wel dat ik dat ga doen. Oké. Want volgens mij zei je dat ook, van achter de deur van... Ja, ja, dat doogt hij niet. Ja, ik ben krank. Ja, Kijk nou toch eens. Is dat allemaal oogwerk? dat is allemaal mijn werk, ja. Dan ziet je Jan. Ik ben Jan, ja. Ja, Jan, Linda, Miranda. Ja, ik woon hier nu nog maar alleen. Zal eens even de boetelalarm aan doen? Oh, kijk. Dat is een echte fakkel. Ook zelf gemaakt. Ja. Maar je zegt, ik woon hier nog maar alleen, want? Ja, de dochters zijn uitgevlogen. En mijn vrouw is overleden. Ja, toen worden we al geschet. Dus gewoon lekker rustig alleen. Dat bevelt wel. Dat bevalt Ja. zeker, ja. Heb je dat ook gedaan? Dat doe ik ook, ja. Want dat is wat mij in eerste instantie, ik denk alweer een paar jaar geleden, vanuit een auto Ja, trok qua aandacht. Het lieke bloemen, ja. Ja. maar als je goed Als kijkt, we wie daar is het gezicht, hè. is dat wat ze in Frankrijk een trompe-lui nemen? Nou, dat weet ik niet. Ja, nou ja, dat was ze in eerste instantie zus, het uiteindelijk niet is, of wel is. Ja, dat moest echt van een afstand zijn. Dan is het een vrouwengezicht. Zelf bedacht? Nee. Mijn zuster heeft me dat doorgestuurd. Hè, omdat ik al aan het kijken was voor ons angst op te zetten. Hè. Oh, dus we hebben geluk dat het er nog zit. Ja, maar dat heb ik ongeren gesigneerd. Hè. Dus van 2012 staat het al op. Maar dat Bijna is, 10 jaar. ja, maar dat is al de derde tekening die erop heeft staan. Ik ben begonnen met Donald Duck en Kwikwagen Kwek. En die kregen wel aanzien omdat hij verderop lag te school. Hè. Gewoon die kleine kinderen allemaal leven. en Wieso zo. is die er niet meer? Nee, dat is nu opvang voor keer plus dit jaar. Oké. Nee, die zijn allemaal naar Halen gegaan, dat is allemaal gefuseerd. Hè. Dus dan komen de kindjes wel eens heen kijken naar de garagedeur. Oh ja. Ja, en dukker dat ze even komen met een bepaalde opdracht voor een, ja, zo'n route. En dan moest ik kijken wie je vraagt, hè. Dus op hoesnummers zoveel. En wat kwam er nog kwik, kwek en kwak? Dat waren bloemen met krekels, met muziekinstrumenten en zo. En ja, en dan begint je te bladderen. En dan moeten we weer anders op. Hè. Ja, maar wat zou je dan het volgende weren? Ja, dat weet ik nog niet. Oh, dat weet je nog niet. Ja, ik heb ooit eerder bedacht van allemaal steen te schilderen en dan een trein die eigenlijk als het ware door die moor vlucht. Ah, ja. Een kop van een trein of zoiets, maar daar ben ik nooit richtig achter gekomen wie er wat. Oké. Goh. Ja. Ja, ik vind de slang ook erg leuk. Dat is gewoon een tak uit de bos, hè. En er zoekt geen slang in. Ja. En hoe lang heeft hij er al? Ja, of 4. Maar die was hier heel wit, want volgens mij is dat essenhout. En die is zo verweerd, ja. Daar heb ik verder niks aan gedaan. Had je gewoon Nee. zo gezien trouwens op de... Nee. Daar heb je trouwens toch slim verstopt. Oh ja. Ja, dat is een beetje ja, afleiding.
Ja, dus je kan dadelijk ook de film terugkijken. Als we weg Ik zien. verwacht het niet. Hey, wie oud zien de dochters? 43 en 41. Wel in de buurt gebleven? Ik ben net toen dat ik aan het wandelen was met mijn dochter. Mijn oudste dochter die woont hier 400 meter verder en mijn jongste dochter die woont in Rogel. Dus Vlakbij. zit je regelmatig. Oh, wel. Goed contact verder. En wandelen, waar doe je dat dan? In het Leudal, hè? Leudal, ja. Maar nu is het veel geregend, nu is het te vettig. Hè. En begint je dan door bij Sint-Servaas? Nee, we kunnen hier al binnen door het pijtje, hè. Dus je kunt ze direct in de bos. Hè. Ja. Dus, Dan ben je een riek mens, hè, als je vlakbij het Leudal zeker woont. weten, want dan kunnen ze me gewoon 's nachts loslaten, ik kom er wel uit. Dus nee, ik ken alle pijtjes, dat is door de jaren. Zit je geboren en getogen hier? Nee, ik ben een Roggelse. En een Roggelse. Ja. En vanwege de liefde ooit heet terecht gekomen? Ja, mijn vrouw die was van Neer. En hier, ja, dat deze giveur, hè. Want ik ben de eerste bewoner hier, dus De eerste bewoner van wat? van dit huis, En dit huis is van? 75. 74. Ja. Zelf gebouwd? Nee. Nee, dat zijn allemaal dezelfde huis, hè. Nou ja, omdat je in een handige zit. Ja, dat ja, je kunt ze wel stellen, ja. Ik ben meubelmaker van beroep eigenlijk, hè. Oké, ja. En bouwt ze dat uit, hè. Het is wel, als ze dit eens bekijken, dat is wel heel kunstig, maar ook wel ambacht. Ja, goed, ik ben een houtworm met harde nieren, hè. En dan, ik heb dat allemaal, ik heb ook het steekwerk, dat heb ik nooit geleerd. Dat heb ze of dat heb ze niet. Wat bedoelt je met steekwerk? Oetsniewerk, hè. Dus, Ja. Ja, dus, Ja, je kunt toch zeggen, dat is beeldhouwwerk, hè, maar ik noem het steekwerk. En dat heb je in 1998 heb je dat gemaakt. Dus toen is dat gemaakt, ja. Wie ging Maar de- ik heb dat ook 6 jaar professioneel bij het bedrijf gedaan, hè, dat oetstekwerk. Het kwam zo dat dan een jongen ging daar weg en dat moest nog uitgestoken worden. En daar hadden dan ook een paar jongens die hebben in België op school gezeten. Die hadden ook dat laatste jaar sculptuur noemen ze dat. Maar die heeft er eraan gezet, maar dat werd niks. Dat is dat hupsen of dat hupsen niet. Mhm. En ik heb er nooit voor geleerd, maar misschien heb ik er wat van. Wie ging dat vroeger? Want waar is het een groot gezin wat je uitkwam? Van bij ons toe is we met 6. Met 6. 3 meisjes en 3 jongens. Ik ben het oudste van de jongens. Oké. En loog dat voor de hand dat je meubelmaker of timmerman zoiets weer? Ja, toen ze naar de ambachtsschool ging, er was alleen metaal bewerken en hout bewerken. Dus er had weinig keuze. Maar ik heb me later, ik ben dan een jaar in de bouw gewerkt. En na een jaar ben ik dus overgestapt in het meubelvak. Ja, dat bredt ze dan zelfs uit en nieuwsgierig en van alles uitproberen. En zo doe je dus, ja. Hey, en ook, Linda dan, hè? Ook ex? Nee, dat zijn de bovenste, dat was mijn vrouw. Wat, Marianne? Ja. Marianne was ook vrouw. En dan Miranda en Linda, dat zijn mijn dochters. Oké, maar... En ik stond onderaan. ja. Ja, dat was de mensenplaats, hè. Nou ja, het loopt wel mooi zo. Ja. Daar is wel even nagedacht. Ja. Hé, maar Linda is overleden. Marianne is overleden. Marianne is overleden, ja. Hoe lang geleden? Jaar of 5. Een jaar of 5. Ja. En hoe lang wordt je al Oudijn? Ik ben eigenlijk al 21 jaar alleen. Wow. Ja. Dus toen ziet je Oudijn gegaan op een moment dat de dochters al rond de 20, begin 20 waren. 21 en 19, ja. Was dat moeilijk om uit elkaar te gaan? Ja, zeker. Je hebt toch een flink deel van nog leven samen doorgebracht? denk ik? Ja. Maar ik ga er verder niet wie er ben, dus dat is allemaal, Hoef ik niet. dat is achter mij. Maar ik kan me wel voorstellen dat het dan alsnog moeilijk is als zeekump te overlijden. Ja. Ik Toch ben, de moeder van ook kinderen. Ja. De dochters zijn bij me gebleven. En ik ben 10 jaar ben ik nergens geweest. Ja, ging ik dansen. Hè. Dus, ik heb dan nog een jaar of 6 een relatie gehad met een België. En,
Nu ben ik weer 2,5 jaar alleen. Komt er misschien ooit nog iemand? Hoop ik wel. Ja? Ja, Kijk, want alleen is ook maar alleen. Hè? ja dat is zo. Kijk, ik ook weer nu in deze periode met dat corona gebeuren allemaal. Ik vermaak me wel. Dus ik heb hier achter nog een hobbyruimte. En ik vermaak me wel, maar dat is toch anders als ze zegt van, ging anders op dinsdagmiddag naar Hassel dansen. En als ze dan eens, die geamuseerd zijn, ze dat daar ze weer een paar dagen op. Hè. Ja, en dat dansen ligt ook stil. Dat ligt ook Oh. stil, ja, dat is niks. Hè. Maar dit is wel leuk. Deze is s'avonds altijd aan. Nee? Wie is dan ding? Oh, zo. Wat hij heeft geen zin hè.